De oorsprong van dit gedicht ligt op een terras zoals dit, wat nu enigszins verregend is. Maar toen ik de gedachte kreeg, toen was het mooi weer. Ik zat naast iemand die mij uitdaagde om een gedicht te schrijven over de voorbijgangers. Het was ongeveer in de trant van: ik wed dat je geen gedicht kunt schrijven over de voorbijgangers. Toevallige passeerders. Nou, dat moet je tegen mij niet zeggen, want dan schrijf ik het juist. En dat heb ik ook gedaan. Het gedicht heet Voorbijgangers. Ik zag een vrouw die schreed alsof zij nooit zou sterven, schreef Adriaan Roland Holst. Maar zij was niet de vrouw die mij passeerde. Haar haar ontkroest en blik omvloerst, terwijl een eboniete allure haar omgaf als een kuras tegen wie haar te nakomen dorsten. En evenmin was zij de vrouw die in zichzelf lachte, nog haar zuster die angstvallig om zich keek, de ogen hol, de haren in de war, de wangen bleek, en zeker niet degene met het inhalige gezicht en met de onbereikbare borsten. Ik bestelde mijn glas wijn en liet mij koesteren door vrouwen die nog minder bezaten, dat in hun voordeel pleitte. Ik zag geen wezen schrijden. Schreien, ja, daarvan waren er verscheidene, maar die liet ik terzijde. Het ging mij om de schreden die aan maatstaven moest voldoen om in aanmerking te komen. En daarvan zag ik er die hele dag niet één. Toen kwam er een vrouw langs zij, zo sterfelijk als wij allen, maar die ontegenzeggelijk de indruk wekte zich voort te bewegen zonder de grond te raken, te ademen zonder de lucht af te romen en te lezen in het geschrift dat ik tot op dat ogenblik gesloten had gehouden. En ik besloot nog een kop koffie te laten komen, omdat ik waken moest terwijl ik sliep. Zij knielde naast mij en vroeg hoe het mij verging. En ik die dacht dat de tijd van het vergaan ten einde liep.